Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne en ik wil laten zien hoe het dus een beetje bijstaat in het oosten van Oekraïne. Want uiteindelijk gaat het daar natuurlijk om. Want Oekraïne wil zoveel mogelijk grond terug hebben en wil op een positieve manier eigenlijk richting die onderhandelingen. Die moeten gaan over uiteindelijk voor Oekraïne de vrijheid van heel hun land. Maar of dat er ooit van gaat komen. Maar in ieder geval zijn ze in Oost-Oekraïne op dit moment goed bezig. En daar wil ik even heen. Ik laat het even zien. We zien hier Pokrovsk. En dat plaatsje, dat had eigenlijk in de herfst al ingenomen moeten worden. Er ligt hier een weg, hierboven. Die zie je hem. En dat is een hele belangrijke, want eigenlijk alles oostelijk hiervan wordt via die weg aangevoerd. Dat is namelijk de snelste weg om naar het oosten te komen. Dus die Russen hadden heel graag Pokrovsk willen hebben, want dan hadden ze dus die toevoer van materiaal voor Oekraïne enorm kunnen tegenhouden. Dat is niet gelukt. Dus dat is op zich al een winst. Waarom is het niet gelukt? Ja, Oekraïne heeft heel veel Russen en Noord-Koreanen in de Koerskregio weten te binden. Zo'n 65.000 man, terwijl Oekraïne er maar 10.000 had. Ja, die hadden anders hier ingezet kunnen worden. Dus hoe dan ook is die Koerskregio inzet is op zich wel goed geweest. We zien de laatste tijd, en dan zie je dat blauwe, zien we dus kleine winstjes. Waarbij Oekraïne dus tegenaanvallen doet. En dat zijn belangrijke dingen. Dit is van 2 dagen geleden. En het zijn belangrijke zaken, want die Russen worden toch teruggedreven. De aanval daar stokt. Nou is het niet alleen daar, want we zien als we verder naar het oosten gaan, dat er hier zo'n punt was waar die weg ook bijna, en zelfs eventjes, werd geblokkeerd. Ja, dat is natuurlijk funest voor die aanvoer. En hier ging het mis. Maar ook hier hebben de Oekraïners een kleine tegenaanval gedaan, waardoor die weg weer vrij is. Maar de Russen zitten hier akelig dichtbij. En hier zal dan ook wat moeten gaan gebeuren. Gaan we verder dan naar het oosten, dan komen we bij Toresk. En Toresk, dat was helemaal veroverd. Ik zal hem ietsje groter maken. Was helemaal veroverd door de Russen. Die gaven dat ook aan. Dat groene hier, dat is allemaal terugheroverd door Oekraïne. En het licht, ik denk dat het lichtroze of iets is. Dat is allemaal nu een gebied waarover wordt gestreden. En dan zie je, het is ook 2 dagen geleden, dat er al flinke inhammers zijn. En wat de bedoeling is voor Oekraïne, is dat ze dus, dan ga ik even tekenen, dat ze via deze weg en via deze weg die zaak hier insluiten. En verder willen ze dat ook zo doen, via deze weg en via deze weg. Dus er moet een dubbele insluiting worden. Nou, de kans dat dat gaat lukken is heel klein. Dat weet je. Ik kan allemaal leuk plannen, maar hè, dat is natuurlijk echt een enorm probleem. Aan de andere kant, het zou maar zo kunnen gaan gebeuren. Nou vind ik deze wel heel lastig, maar ja, goed, het zou maar zo kunnen. Er wordt hard om gevochten. Als je dit hier doet, je ziet hierboven nog een pijltje van de Russen die een aanval doen. Terwijl dit een heel kleine afstand is. En ja, er kunnen hier Oekraïners zitten in het lichtere gebied. Dus dan is die aanvoer van die Russen die hier nog een aanval doen, is natuurlijk wel heel erg gevaarlijk. Dus die nemen wel een enorm risico. Want dat het hier afgesloten gaat worden, ja, die kans is natuurlijk enorm groot. En dan ben je als spits hier ben je natuurlijk wel de sjaak. Dus dat is ook weer zo'n punt. Ik denk van ja, hoeveel man zitten hier nog? Hoeveel gaat het eigenlijk over? Zijn dat er 10 hè, die dan een aanval hebben moeten doen? Of zit daar meer? Nou, ik denk dat het letterlijk om 10 man kan gaan. Maar ja, het punt is, een oorlog wordt gevochten door soldaten. En iedere soldaat is er één. En één soldaat kan een enorme impact hebben. En ja, goed, dan al zijn er maar 10. Als ze op de verkeerde plek zitten en ze hebben voldoende materieel en munitie en eten, dan is het knap vervelend. Dus in die zin moet er wel wat aan gebeuren. Maar ook dit, ik moet het benadrukken, dit is allemaal van 2 dagen geleden. Het lijkt erop dat Toresk al veel verder is heroverd door Oekraïne. Gaan we dan nog verder kijken en dan moet ik even zien of ik hier, oh, deze even uitzetten. Gaan we even ietsje ruimer kijken, want je ziet die hele inham hier en dan ligt Toretsk in het midden.
Ja, en dan zie je dat de Russen hier nog steeds blijven aanvallen. Die aanvallen, er zijn nog steeds zo'n 120 aanvallen per dag door de Russen. En dat kan zijn een groepje van 10 moet aanvallen. Het kan zijn dat er echt een kolonne met meerdere tanks komen aanvallen. Maar er gebeurt dus nog steeds wel het een en ander. We zien hier ook zo'n aanval. En ook hier zie je dat er nog steeds pogingen zijn om dus hier uit te breken. Er ligt hier zo'n riviertje en hier zijn ze er overheen. En dat is geen goede zaak, want je wil ze eigenlijk aan de andere kant hebben. En het zou voor Oekraïne mooi zijn als deze weg wordt afgesloten, want hierdoor kunnen ze die Russen heel snel van de ene kant naar de andere kant toe. En dat is natuurlijk een slordige zaak. En ja, dat eigenlijk vanaf hier is het heel makkelijk om dat te doen. Nou, dan gaan we verder naar het noorden en dan komen we bij de grens. En hier zie je ook, dat is allemaal een rivierenwerk, onder andere, en een heuvelrug die daar ligt. En dan komen we eigenlijk in de noordgrens. Hier is nog steeds bij Vovchansk dat die Russen daar zitten. De Oekraïners is het niet gelukt om ze daar weg te krijgen. Daar zitten ze al meer dan een jaar, die Russen. En als we dan verder kijken, dan moet ik even spieken waar we heen moeten. Daar komt het aan. Ook dit is 2 dagen oud, maar je ziet nog steeds stukjes van Koersk in handen van Oekraïne. Er is geen enkele sprake van een omsingeling. Daar heeft Trump op gezinspeeld van, oh ja, Rusland moet vooral gratie verlenen of voorzichtig zijn met die Oekraïnse soldaten. Omsingel ze niet, maak ze niet dood, weet ik wat hij er allemaal van maakte. Er is helemaal geen sprake van een omsingeling en het zou om millions of soldaten gaan, maar er is geen omsingeling. En hier zaten, in het hele stuk, zaten maar 10.000 soldaten van Oekraïne. De belangrijkste divisies zijn al lang weg. Er is nu nog echt sprake van een terugtrekkende beweging. Ze noemen het zelf terugtrekken op beter verdedigbare posities. Het feit is, de druk werd te groot. Er was te veel aan aanvallen om ze te kunnen weerstaan. En ja, de Oekraïne heeft al heel lang dat ze zeggen: wij willen onze soldaten zoveel mogelijk, de soldaten en de eenheden, intact houden. We zijn voorzichtig met onze soldaten. Dat betekent dus, als die druk te groot wordt, dan gaan we terug. Dat is heel erg belangrijk. Ga niet een last stand doen waarbij je allemaal omkomt. Dat heeft geen zin tegen een grote leger. Beter ga je het zo moeilijk mogelijk voor die anderen maken, zoveel mogelijk ombrengen, maar zorg dat je zelf daar wegkomt. Vandaar dat ze weg zijn. Het is jammer, hè, want het zou een mooi wisselgeld zijn voor Oekraïne. Maar ja, goed, het is beter dat ze het soldaten en de eenheden compleet houden. Ze hebben daar nog in ieder geval 3 gevechtsgereed eenheden aanwezig. Mogelijk dat daar 1 of 2 van weggehaald gaat worden om dan elders ingezet te worden. En hetzelfde geldt natuurlijk voor Rusland. Die hadden daar 65.000 man. Ja, dat zal er ook ongetwijfeld minder gaan worden. En dan is het even de vraag waar die Noord-Koreanen ingezet gaan worden. Want op het moment dat de Noord-Koreanen echt in Oekraïne ingezet gaan worden, dan is er ook weer een nieuwe escalatie van die oorlog. En die kan wel eens pijnlijk uitvallen voor Rusland. Want als Rusland de eerste is die buitenlandse eenheden echt inzet in deze oorlog in het buitenland. Want nu konden ze nog zeggen, ja, ze zijn ons eigen vaderland aan het verdedigen. Dus dat is dan wat anders. Maar als ze dus nu echt eenheden inzetten om een aanvalsoorlog te doen in Oekraïne, ja, dan is het dus voor de NAVO ook een mogelijkheid om te zeggen: oh, maar dan is het natuurlijk voor ons geen enkel probleem om onze soldaten eventueel ook af en toe in te zetten als de nood hoog is. En er moet even hulp zijn voor Oekraïne. Ik weet niet of dat gaat gebeuren, maar ja, het maakt het allemaal wel voor de NAVO of voor NAVO-landen een stuk makkelijker om dat eventueel te doen. Nou is er morgen een gesprek tussen Trump en Poetin. En ja, dan met Trump, die geeft altijd toe als hij in gesprekken is. Want het is een ongelofelijke lafbek die helemaal niet kan onderhandelen. En op het moment dat je hem spreekt, dan is hij zo week als wat. Dan is het echt gewoon een weekdier. En Trump gaat dus morgen met Poetin praten. En Poetin weet ook wel hoe die Trump moet aanpakken. En ja, we hebben al jaren gezien dat Trump als was in zijn hand is. Dus ik ben bang dat Trump
heel snel dingen toe gaat zeggen waarvan Oekraïne zal zeggen van ja, hou even, daar gaan wij niet mee akkoord. Dus ik zie het nog niet snel gebeuren dat die wapenstilstand er komt. Ik zie ook niet gebeuren dat Trump tegen Poetin zegt van nou nee, dat gaan we niet doen. Trump heeft nog nooit opgestaan tegen Poetin. Dus in die zin heb ik er weinig vertrouwen in dat dit goed gaat komen. Dat gesprek, ik ben benieuwd of dat ooit openbaar gaat worden. Ik vrees van niet. Want ja, Trump gaat natuurlijk af en zijn gieten. En die zal dat zeker niet openbaar willen hebben. Dus ja, ik heb er weinig vertrouwen in. De beurs heeft dat wel. Vandaag is de aandelenbeurs in Amerika echt fors hoger. Want beleggers hopen, oh, dit komt allemaal goed. Als het dan morgen in de soep loopt, dan gaat die beurs morgen fors lager. En zo werkt dat met de beurs. Want die werkt gewoon op nu. Hè, de gekte van nu. En morgen is er een andere gekte. En overmorgen is de volgende gekte. En ja, daar moet je dan als belegger daar maar een grote lijn in vinden om te zeggen van oké, maar ik zie mijn beleggingen zo en ik zie dat zo. Heel veel beleggers die kijken puur op de dag, oh nu moet ik dit en nu moet ik dat. Ik heb eigenlijk niet eens naar de koersen gekeken vandaag, want ik vind het gewoon niet interessant wat er vandaag gebeurt, wat er morgen gebeurt. Want in het grote plaatje stelt het helemaal niks voor. En zo is dat helaas nu eenmaal zo. Althans, helaas. Zo is het gelukkig misschien wel zo. Want ik zou niet afhankelijk willen zijn van de nukken van het nieuws als ik met mijn beleggingen bezig ben. Maar goed, dat gaat even over beleggen. Dit ging even over Oekraïne. Oekraïne staat er niet slecht voor. Maar beide partijen, Rusland en Oekraïne, smachten naar even 30 dagen rust. Want dan kunnen ze alles weer een beetje op orde krijgen. Als de Verenigde Staten haar belofte van aanvulling van munitie en wapens waarmaakt, dan denk ik dat dat voor Oekraïne een goede zaak is. Dan hebben ze die 30 dagen niet nodig. Is dan die 30 dagen het begin van de vrede? Ik acht die kans minder dan 1%. Dus in die zin zou ik echt enorm verrast zijn als er een wapenstilstand komt en daarna, zonder dat er weer opnieuw gevochten gaat worden, er een vrede komt. Ik acht het bijna uitgesloten. Maar goed, ik laat me graag verrassen als het een positieve verrassing is. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan, druk dan ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Werkt overigens alleen maar dat aanmelden als je je account binnen YouTube geopend hebt en dat in je account doet. Anders weet YouTube natuurlijk niet wie je bent. En ga naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!